Volgens de man heeft Curaçao een visionair verloren. En dat gaat natuurlijk over het overlijden van Don Martina, de voormalig minister-president van de Nederlandse Antillen, oprichter van de partij MAN, is afgelopen zaterdag op 89-jarige leeftijd overleden. En de partij MAN staat stil bij dat overlijden. Don Martina was leider van die partij tussen 1971 en 1999. En volgens de partij was Martina een groot politiek leider, maar vooral ook een visionair. Zoals gezegd was hij minister-president van 1979 tot 1984 en van 1986 tot 1988. Tijdens zijn periode als premier leidde hij onder meer de besprekingen over de staatkundige toekomst van de eilanden, die uiteindelijk resulteerden in de status aparte van Aruba. Ook na zijn vertrek als leider van de PAR bleef hij de partij kritisch volgen. Hij zegde zijn lidmaatschap op toen de partij samen ging werken met MFK en Weber Soberano in 2010, maar keerde in 2016 terug, net als de andere leden van zijn partij. En Steven Martina, de zoon van Dom, is